Binnen verbleef Fleurtje Bellefleur op het Jervin en gaat net weer riepen. De eigenaresse riet een rechtszaak daar om de gemeente onsprakelijk te stellen voor de inkomsten die ze misrint als gevolg van de sluiting van haar bedrijf. Het verbleef waar door de gemeente Sletten naar berichten over een te roege behandeling van Ben. De fractie van de Eerstelling Werfsbelang, de grootste partij van de gemeente, is squat. Het waren Iersleden die dit weekend uit de partij zetten binnen, stappen net op, maar vormen te jaren een nieuwe fractie. In het studentenhuis boven café De Rooster in de binnenstad van Ljouwert is sinds de middag uit een skee ontstaan door een uitslaande brand. De brandwacht kwam uit verschillende auto's en een heegwerker. De rekken het hier bij de brand verwoenen. Toen werden studenten konden er op het tijd uitkomen. Maar een vaartochtje in een sloep is Joert het Dragsterplein in Ljouwert officieel hiepenen. Zij er een punt zetten achter oorlier rond de reconstructie van het verkeersplein. De fietstunnels binnen kleer, het plein heeft zijn definitieve inrichting en er is dus een vaarverbinding. In de volgende fase komt er nog een aquaduct dat de Dragsterbregen vervangt. Joen en vannacht buiig waar, er stiert een hudde zuidwestenwind en het wordt 3 graden. Morgen wordt het kouder als Joert, 4 graden, maar winterse buien en een hudde zuidwestenwind.